Dit probleem ga je als klusser zeker tegenkomen en daarom moet je even goed opletten, zodat jij deze fouten niet hoeft te maken. Wat ik hier doe is de verf overdreven dik aanbrengen op de ondergrond. Als jij een kozijn of deur gaat schilderen, is dat namelijk heel goed mogelijk dat je de verf per ongeluk te dik opzet. De verf kan stroperig zijn en daardoor komt er al snel te veel verf op het oppervlak. Zodra de verf opdroogt, lijkt de bovenkant droog, maar onder dat velletje is het nog niet uitgehard. Als de verf eenmaal droog is, breng ik er een tweede laag overheen aan. En wat direct opvalt is dat de verf begint te rimpelen. Dit proces noemen we schroeien. De eerste laag was nog niet voldoende droog en je hebt de tweede laag te snel aangebracht. Dit is precies waarom ik altijd adviseer om liever 1 extra grondverflaag aan te brengen dan 1 extra aflaklaag. Want met aflakverf is de kans op rimpelen veel groter. Vooral als je hoogglansverf gebruikt, zie je dit probleem vaker. Dat soort verf is namelijk wat vettiger en doet er langer over om goed te drogen. Normaal geef ik het advies om verf niet te verdunnen. Maar als je merkt dat de verf in je pot echt te dik is, dan is het verstandig om deze met maximaal 5% terpentine te verdunnen. Doe er niet te veel bij, want dat kan de glans op lange termijn aantasten. Mocht je dus tijdens het schilderen een fout maken in je eindlaag, zorg er dan voor dat je deze goed laat drogen. Ga de dag erna niet meteen schuren en opnieuw aflakken, want dan gaat de verf direct rimpelen en de schade zal groter zijn dan het probleem dat je wilde herstellen. In mijn e-book bespreek ik nog veel meer van dit soort veel voorkomende problemen waar je tegenaan kunt lopen tijdens het schilderen. En als je ze verkeerd aanpakt, kan dat tot grotere schade leiden, wat jou uiteindelijk meer geld kost. Voor maar €6,05 heb je mijn e-book in huis. Daarin leg ik ook uit hoe je deze schade door schroeien kunt herstellen. En misschien heb jij wel siliconensporen op je ondergrond of kleine belletjes in je schilderwerk. Al dit soort problemen worden in mijn e-book besproken. Zorg dat je het tot je beschikking hebt voordat je aan je schildersklus begint. De link staat in de eerste reactie en in de beschrijving. Sommige kozijnen zijn zelfs met watergedragen grondverf geschilderd. En je raadt het al, ook dat kan schade opleveren. Je komt deze schade vaak tegen en je herkent het snel. In de video die je in het midden ziet, leg ik je precies uit wat je moet doen en hoe je dit soort schades kunt herstellen. Geef me nog even een duimpje omhoog en abonneer je snel op mijn kanaal als jij geen fouten wil maken tijdens het schilderen. Bekijk de video die in het midden van het scherm verschijnt, zodat je nog veel meer kunt leren. Adios!